Hallo. En wenn wir an Ostern denken, dann denke ich an ein Ding, wo Gott seine große Liebe für mich bewiesen hat. Wo sehr heute mir läuft, wie viel das kostet, sein Sehen zu geben, und dort er für mich leiden und sterben hat. Und da weiß ich mir, zu Jahr im November, als wir in Zeit ging, wo wir geprüft wurden, wo wir wieder kennenlernen. Und dort wird es dort so uns ansehen im Hospital können. Wir brauchen eine Service nennen, dort wird Lot in mein Mann, der bleibt bei Hier in meiner wir können halt dus dort so bleiben mit mit schaffen und du mit reden, dann können du bleiben. Und ich muss de buiten bleiben. En dort wird schwor. Wat van een mama is dort schwor een kind auf te geven, een kind uit zijn hang uitlaten. En wanneer die zeggen dat niet goed is, dat dus dort so eine wenig Chance is dat die wat durchkommt, oder dat dat sehr schlimm ist. Wovon eine Mama der dort nicht schwor. En dort deed mij ook schwor. Dort deed mij sehr weh. Dat ik niet kan door zijn, ik niet kan door bij ziet zijn, ik niet door kan bij den zijn. Maar ik weet zo froh dat mijn man dus dort zo weer en dus dort zo kan zijn. En zo, ik had voor een tijd, ik weet bij motel en ik schade mijn hart ganz uit te God. Du wird nicht, wat ik dus dort zo terughield. Ik schade mijn ganze hart uit. En hij wird ganz still, God wird bloß still. En wofür hast du bei Gott trei? Und das Dinge nicht sein, wenn die schämt dort zu sein. Was willst du tun, wenn er weiß dort eine weh, was du denken das, was du in dein Hart ben hast. So warum das nicht utschäden? Und das wird echt deut. Und dann, als ich dort ist hoor, dann sagt er bloß, du hast die utgeschäd? Nu, lof und preis mich für wer ich sie. So, dann dacht ich mir, wer ist Gott? Hij zei niet meer prijzen en loven voor de dingen wat ik wil doen, of de dingen wat ik in die leven al gedaan heb. Maar loof en prijs me voor wie ik zie. En dan wird mir dort sehr schwer. Ich habe mein Hart uitgeschüttet zu Gott. Ich will help han. Ich will han. Er soll mich sehen, helpen. Er soll den heilen. Er soll den helpen, dass er im Hospital ruhen kann. Und nu sagt er bloß, nu lof en prijs me voor wie ik zie. En dat wird mir schwer. En ik doe dat zo goed als ik kan. En ob ik wist dat wanneer ik am loven en prijzen met een vrouw het gaat, dat kan ik dan droeds niet doen, weil mijn hart wird sehr schwer. So ik vroeg een vriendin, als zij dat voor mij wil doen. En ik zei God dank voor de vriend wat ik heb, wat God mij in mijn leven aangezet heeft. Wat doet dat zo staan voor mij dan? En zij deed dat, en dat ben ik voor immer dankbaar voor. En dan zegt God, geef me dat kind rein ganz. Geef me dat kind ganz. En wat van een mama is dat schwer? Wenn du eine Mama bist, dann weißt du, von was ich rede. Wenn ich sage, das ist schwer, ein Kind aufzugeben. Wenn du nicht kannst, bei dort sein, wenn du dort machst, in deine Hänge rütteln. Und aber dort ist, was Gott zu mir sagen dort. Er sagt, gib mir das Kind. Und mir wird das so schwer, und ich sehe Gott, das was schwer mir dort wird. Und dann sagt er, hast du dann beten, eine Idee, was schwer mir dort wird? Mijn kind aufgeben. Ich geef kind Jesus. En ik laat dat toe dat getuurd wordt, dat Kreuz genageld wordt. En dat Jesaja sagt, in Jesaja 50 sagt, wordt so sehr getuurd. En dat wordt der Regen verschneden, sein Gesicht wordt ganz verreten, wenn der Bord uitgereten wordt. Wordt verspähen im Gesicht, wordt verspot. En dan dat 53. Kapitel, der sagt, dort sie so sehr Türläden, dort nicht mal ein Mensch leid. Und dann sagt er dort, kannst du dir vorstellen, wo schwer mir dort wir? Aber ich dort, wenn ich die so sehr laufen dort. Ich laufe die so sehr, dort ich dort leid, dort mein Sehen getürlet wird, verspott wird, verspähen wird, in Kreuz genäht und dort sein Blut ist gerannt für die.
en al die wer aan Jesus geloven. Dat is wat ik gedaan heb. En dat is waar hij mij dat wezen deed. Hoeveel aan dat gekost had. Zijn geven voor mijn zin. En dat is waarom hij mij vrouwen deed. En daarmee wil hij zijn lief bewijzen. De lief wat hij voor mij had. Wenn hij zei, geef me die kind. En als ik eerst God zijn lief kan zijn door ben, dan kan ik dat mijn kind afgeven aan God. Ik geef hem dat en ik geef hem dat gans. En dat wordt de vrede en kamp. En dat wordt wie in Römer 5 hier dit zo fijn doen. Dat zegt, willst wie den Römer 5 vers 1, zegt, willst wie durch den Glauben gerecht worden zijn, hab wie vrede met God. En dat is wat we kan haben. We kan durch den Glauben, kan we vrede haben. Den, wat we durch Jesus Christus kriegen. Durch den ons de weg opging, nur die Gnade. En doordat kriegen we Gnade. En zo staat zo, gaat dat stap bij stap van Gnade, gaat dat nog hoopning. En van hoopning kan we vrouw zijn, wanneer we lijden maken. En dus dat zo ging ik in lijden durch. Jeder een van ons heeft, wanneer we datzelfde ding durchgaan, dus mijn man ging dat ook durch, dat ons jong door krank werd. Ons jong ging dat durch, wenn hij weer door ben. Hij weet aan dat. Onze dochter ging dat durch, wenn zij weer thuis. Aber jeder een van ons wordt dat verschieden doorleiden. Aber dit is wat God doet te mij reden deed, wat hij mij doet openbaren deed. En ik had het al eier, en ik ben voor immer dankbaar voor die persoon wat mij dat geleerd heeft, Jezus te zien en jeder omstand waar we zijn. En ik dacht dat du dat zo ook waren. Ik vroeg Jezus, waar bist du hier in deze omstanden? Want ik zal vrouw zijn, want ik lijden doe. Dan wil ik naar die kijken, waar bist du hier ben, dat ik kan ben vrouw zijn, ik kan ben vrede hebben. En hij wijst mij dat. En hij wijst mij een beeld, waar hij ons jong helm deed. Voor die wordt dat niet, ons niet zo goed kan. Ons jong is 12 jaar oud. En de mama wat 12 jaar kind zal opgeven, dat is voor. Dat is voor hem nog een kleine, natte kind. En dat is voor op te geven. En dat is wat ik dus dat zo moest. En dan wijst hij mij dat hij hield dat kind. Hij kammert zich dat en hij kijkt zo liefdollig rauf naar ons kind. En dat geeft mij vrede, dat geeft mij een vrouw het hart. En dat is waar ik een vrouw zijn, zoals het in Römer 4 vers 3 zijn dat. En dus zo zegt dat, durch dit lijden leer we geduld en standhaft te zijn. En dat is waarom hij ons eenmaal durch zo'n ding laat gaan. Omdat dat we zullen leren geduldig en standhaft te zijn. En in 4 vers, standhaft zijn biedt ons ab. Dat biedt ons een karakter ab, zegt het. So wanneer we in die ding, in onze Leidenschaften, in onze omstanden leren geduldig en standhaft te zijn, dat is waar ons karakter opbieden dat. En dat is nog wat God uit is, wanneer ons karakter opbieden dat. En wanneer we dan naar den 8. vers hupsen in Römer 5, da sagt het, aber Gott weist ons zijn lief dooraan, dat Christus voor ons starf. En waar het treidt dat wat God mij dus dat openbaren dat. Heb hij die dat ook al geopenbaard? Dat wordt vielleicht niet op die weg zijn, dat wordt gleich op ganz een andere weg zijn. Waar God zijn lief openbaren dat. En dat is ook ganz okay. Ein Mensch wist hij dat zo, andere Mensch wist hij dat anders. Aber wenn wir die lief in zijn, wenn hij ons die lief openbaren dat. Dat is voor de vrede ben is, dat is voor de vrouw ben is, dat is voor we kan vrouw ben zijn en we kan door ben am loven en prijzen voor wie hij is. Wie is hij van jou voor die? Voor mij is hij mijn radar. Eerstens in alles, hij is mijn radar. Hij is mijn himmlische vader. Hij is lief. Wanneer zijn lief ons fallen dat, wanneer hij zijn met zijn lief, mij fallen dat, wo Menschen aan kaart komen, wenn Menschen komen ans kaart, ze krijgt zo als wie andere mensen kaart komen die ans ook kaart. En wanneer hij dat met zijn lief fallen dat ans hart, dan is dat
ganz gefällt und du fehlt nicht an. So hij is lief. Gott ist lief für mich. Und dort ist, was meine Frau merkt, und das, was mich freulich merkt. Hij ist mein Rader, mein Heiler, mein Futter, mein alles. Und wenn du nicht weißt, wer Gott für dich ist, dann sieh dort ab und kijk in die Bibel. Frau Menschen, Frau den schrieb Dinge ab und lof und preis am für wer er ist. Heißt mein Herr und Heiland. Heißt der König über alle Könige. Wenn wir am Loven und Preisen, dann haben wir in Frau das dann erst du in Joksen das Wort dann. Und dann soll wir dort in Zephania 3, Vers 17, du sagst dort, an seine Leib wird er jünd vergeben. So er vergibt uns an seine Leib. Das wird er dat. Und er fragt und er ist Frau für uns. Und er wird sich Lüd für ihn fragen. In de andere Übersetzungen sagt, hey, danst Gott so für Frieden, für jeder ein von uns, wat ons Herr en Heiland annehmen dat, wat nachfolgen dat, wat laufen dat en zeten dat. Dat hij für die und für mich. Dankeschön für das Anhorchen und hatten die sehenden Tag. Und dann bet, dass die mochten rumkicken, dass die mochten forschen, wenn Jesus seine Leib noch nicht erfahren hat, Gott seine Leib noch nicht erfahren hat, dann sieht den. Das wird ihnen Frau merken, das wird ihnen Frieden geben, und das wird ihnen einen Brief geben, Gott Note fallen, Dollar zu sehen und Hängeron zu sein und für dein. Wenn wir han alle in den Kirb ihren für was wir hier ist so sein, was wir für sollen tun. Hatten die sehenden Tag, das war hier.